Een hele goede namiddag, dames en heren, vanuit de Sint-Godelieve Abdij in Brugge. Hartelijk welkom bij deze week van het toerisme en meer bepaald bij het webinar Iedereen verdient vakantie. We hadden jullie graag in levende lijve ontmoet, maar dat gaat helaas niet. En dat komt uiteraard door dat vervelende virus dat nu al meer dan een jaar hard toeslaat, zeker ook in de toeristische sector. Wat we meemaken is ongezien. Maar we moeten hoop koesteren en samen vooruitkijken naar de toekomst. Want zoals er een tijd was voor corona, komt er ook een tijd na corona, waarin het virus zal overwonnen zijn en we weer normaal kunnen leven. Het agentschap Toerisme Vlaanderen wil samen met haar partners toerisme op een kwalitatieve manier toekomstbestendig ontwikkelen. En dit zowel op korte termijn, door de sector te ondersteunen om sterker uit deze coronacrisis te komen, als op de lange termijn. Toerisme moet een middel zijn om meerwaarde te creëren. Het agentschap wil de positieve kracht van toerisme versterken, zodat Vlaanderen kan bloeien als een innovatieve, inspirerende en kwalitatieve reisbestemming. Die toekomstvisie om Vlaanderen een florerende bestemming te laten worden met respect voor de bezoeker, ondernemer, bewoner en de plek, noemen we Reizen naar Morgen. In dit webinar komen jullie te weten wat die visie inhoudt en hoe de Reizen naar Morgen principes binnen het thema van Iedereen verdient vakantie geïntegreerd worden. We hebben boeiende gasten, informerende en inspirerende sessies, een video waarin jullie kunnen kennismaken met best practices, maar beginnen doen we met Vlaams minister van Toerisme, Zouhal Demir. 13 maanden geleden keken we met z'n allen uit naar de lente. Maar in plaats van buiten op een terrasje te kunnen genieten, moesten we allemaal in ons kot blijven. Het coronavirus stortte onze sector in een nooit eerder geziene crisis. Sindsdien heb ik van op de eerste rij vastgesteld hoe moeilijk jullie het hadden. Moeilijk, maar niet verslagen. Jullie hebben de schouders niet laten hangen. Integendeel, met heel veel passie en gedrevenheid blijven jullie elke dag werken aan een veilige heropstart van het toerisme. Een voorbeeld van de veerkracht die onze sector kenmerkt. En daar kan ik alleen maar bewondering voor hebben. En die inzet verdient het ook om voluit ondersteund te worden. Sinds corona ons teistert, heb ik samen met de Vlaamse regering en Toerisme Vlaanderen verschillende steunmaatregelen genomen waarmee we een antwoord moesten hebben en bieden op jullie concrete noden. Denk maar aan de hinderpremie, de compensatiepremie, de ondersteuningspremie, ook het Vlaams beschermingsmechanisme bijvoorbeeld en ook zeer recentelijk het globalisatiepremie hebben we geprobeerd om jullie mee door deze crisis te loodsen. En via de steun in het Vlaams Noodfonds zijn we ook het sociaal en jeugdtoerisme niet uit het oog verloren. In totaal hebben we zo'n paar 100 miljoen euro's vrijgemaakt voor de brede toeristische sector en dat was ook broodnodig. Voor de heropstart van het toerisme heeft de Vlaamse regering bijkomend 150 miljoen euro voorzien in het kader van het relanceplan Vlaamse Veerkracht. Ik hoef jullie niet te vertellen dat door de coronacrisis de verwachtingen van onze bezoekers zijn veranderd. Zodra er terug gereisd kan worden, zal het dan ook een bikkelharde strijd worden om die toerist. Met deze relancemiddelen gaan we dan ook via zeer gerichte investeringen de troeven van de bestemming Vlaanderen moeten versterken. Maar ook individuele logies en attracties moeten blijven investeren om in die post-corona-wereld aantrekkelijk te blijven voor binnen- en buitenlandse bezoekers. Daarom hebben we eind vorig jaar via het Vlaams Stimulusprogramma nog eens 30 miljoen extra vrijgemaakt om jullie meer ademruimte te geven en jullie ook toe te laten om die broodnodige investeringen te doen. Toen ik aantrad als Vlaams minister van Toerisme, stelde ik mezelf als doel om de positieve kracht van toerisme te versterken, zodat Vlaanderen kan bloeien als een innovatieve,
inspirerende en kwalitatieve reisbestemming en dat in het voordeel van zijn bewoners, de ondernemers en bezoekers uit binnen- en buitenland. Corona heeft heel veel veranderd, maar alvast niet deze ambitie. En dat is ook wat bezoekers na corona verwachten. Gedaan met het klassieke massatoerisme, het puur economische verhaal van enkel meer en meer toeristen, in de plaats daarvan komt meerwaarde. Meerwaarde voor de bezoeker, de bewoner, de ondernemer en voor de plek zelf. Deze toekomstvisie noemen wij Reizen naar morgen. Een toekomstvisie die de hoeksteen van mijn toeristisch beleid vormt. In deze webinars komen jullie er alvast alles over te weten. Ik kijk er samen met alle medewerkers van Toerisme Vlaanderen alvast naar uit om samen met jullie te reizen naar morgen en van Vlaanderen ook een florerende bestemming te maken. Ik wens jullie een boeiend en inspirerende webinar toe. Jullie hebben binnen deze Toerisme Vlaanderen Week gekozen voor het thema Iedereen verdient vakantie. Ik vind het belangrijk dat iedereen ook op vakantie kan gaan. Daarom maken we met Reizen naar morgen werk van een kwalitatief en aantrekkelijk vakantieaanbod voor iedereen, ongeacht de drempels die iemand mogelijk ondervindt vandaag en in de toekomst. Heel veel plezier. Hartelijk dank, mevrouw de minister. En dan heb ik nu het gezelschap gekregen van Peter de Wilde, CEO van Toerisme Vlaanderen. Welkom, Peter. Dag, Jana. Peter, in haar boodschap zo net hoorden we de minister zeggen: zodra er weer gereisd mag worden, wordt het een bikkelharde strijd om bezoekers. Ben jij het daarmee eens? Ik denk dat de minister gelijk heeft. En van bikkelharde strijd gesproken. Die bikkelharde strijd die was natuurlijk voor corona al volop aan de gang. Na corona zal het een ander soort strijd worden. En ik denk dat onze minister ook dat bedoelt. Hè. De vroegere strijd werd op het bikkelharde economische scherp van de snee gevoerd. En kon men niet genoeg bezoekers aantrekken aan zo voordelig mogelijke voorwaarden. Maar dat heeft geleid natuurlijk vanuit dat economisch model naar een heel scheefgegroeide situatie, waarbij dat de draagkracht van plekken en de verdraagkracht van mensen heel sterk onder druk zijn komen te staan. Nu, toerisme is en blijft een belangrijke economische motor. Daar gaan we alles aan doen om ons toeristisch ondernemersweefsel in Vlaanderen ook zo sterk mogelijk te houden. Maar we moeten ons ook ervan bewust zijn, denk ik, dat het ook anders zal moeten naar de toekomst toe. Dat we in plaats van die meer gaan naar meerwaarde. En daarvoor maakt Toerisme Vlaanderen met Reis naar morgen zich klaar. En wij zijn heel blij dat we zoveel enthousiasme uit de sector vinden. En dat de minister die filosofie rond Reis naar morgen ook tot de hoeksteen van haar beleid heeft gemaakt. Ja, ze heeft er inderdaad naar verwezen. Ze omarmt die visie. Maar Toerisme Vlaanderen was daar natuurlijk al langer mee bezig. Met verschillende partners, nog voor deze huidige crisis. Het gaat eigenlijk echt over een nieuwe vorm van toerisme ontwikkelen die voor iedereen, voor alle betrokkenen meer te bieden heeft. Kan jij toch nog eens kort de essentie van Reizen naar morgen pitchen vandaag? Nou, die staat uiteraard in het boek Reizen naar morgen, dat ik u allemaal warm zou aanbevelen. Maar als ik het kort moet samenvatten, dan zou ik zeggen, het gaat over toerisme niet zozeer als een doel op zich, maar wel als een middel om plekken in Vlaanderen en gemeenschappen in Vlaanderen te helpen floreren. Toerisme kan mee evenwicht brengen. In plaats van spelbederver te zijn, kan toerisme mee het spel maken en kan ook zorgen dat het voor vele mensen aangenamer wordt om in Vlaanderen te vertoeven, te leven. Of heel kortstondig te vertoeven als bezoeker, tijdelijke Vlaming te worden. Mm-hmm. Ik denk dat toerisme een kracht voor het goede is, een positieve kracht. Iedereen is ervan overtuigd, zeker na een jaar zoals het afgelopen jaar, dat reizen een positieve impact heeft, ook op het welzijn van mensen. Het gevoel van de mentale ramen en deuren eens even te kunnen opengooien en je horizon te vernieuwen. Dat is iets waar we allemaal nood aan hebben. En in een context van Vlaanderen, waar we die internationale bezoeker echt ook wel nodig hebben, betekent dat we ons klaarmaken om die internationale bezoeker ook meerwaarde te bieden. En dat gaan we niet doen. En vandaar is misschien strijd om de bezoeker
een uitdrukking. We gaan dat niet doen op de traditionele manier, zoals bestemmingen bezoekers van elkaar afvingen, door prijsdumpingen of door agressieve reclames en dergelijke meer. Nee, we gaan vooral authentiek bij onszelf blijven. We gaan verhalen vertellen die heel dicht aansluiten bij onszelf en heel diep wortelen in onze bestemming en in de ziel van al die plekken hier in Vlaanderen. Ik hoor het. Het is duidelijk een andere strategie. Het commerciële massatoerisme wordt verlaten. Het puur economische verhaal wordt losgelaten. Het gaat over kwaliteit, co-creatie, ontmoeting. Maar je gaf het ook al aan, de sector heeft natuurlijk enorm onder druk gestaan het laatste jaar. Is het geen lastige boodschap om een nieuwe strategie te gaan poneren, net nu die sector en ook Vlaanderen zo geteisterd is door corona en die hele toeristische sector effectief daarmee in het bad zat? Ik denk dat we ervoor moeten zorgen dat er ook nog een gezonde en florerende sector is, eens deze crisis al gepasseerd zijn. Daar heeft de Vlaamse regering, onze minister op kop, alles voor uit de kast gehaald, de nodige middelen voor voorzien, om via Toerisme Vlaanderen dan, met verschillende steunprogramma's, ervoor te zorgen dat onze logies, dat onze attracties, dat de diverse geledingen van de zeer brede toeristische sector gezond kunnen blijven. Hebben we daar iedereen mee kunnen helpen? Nee, ongetwijfeld niet. De crisis brengt niet alleen het slechtste naar boven, maar brengt soms ook onvermoede situaties naar boven. Er zijn veel subsectoren van de toeristische sector die niet goed weten bij wie ze nu juist horen. Moeten zij nu federaal gaan aankloppen? Moeten zij Vlaams gaan aankloppen? Dus we hebben eigenlijk ook heel veel geleerd de afgelopen periode met onze sector. We verlaten het economische verhaal niet. We zijn aan het zeggen dat toerisme een belangrijke economische motor voor Vlaanderen blijft. Maar als we die motor goed willen soigneren en als we willen dat Vlaanderen een florerende gemeenschap blijft of nog meer wordt, dan moeten we ervoor zorgen dat de motor beter geolied wordt en dat dat toerisme, dat toch de olie in de motor kan zijn, dat de juiste soort van olie is. En dat is niet het massaproduct dat je heel snel in de supermarkt gaat halen, zodanig dat het weer even beter gaat en je even weer wat kilometers kan doen. Nee, dat gaat om kwaliteit die zorgt dat je motor ook volgende eeuw nog mee kan. En in de kern van de motor, in de ziel van die motor, daarin zit onze bestemming. Daarin zit de draagkracht van die plekken in onze bestemming en de verdraagkracht van onze bewoners. En dat is de essentie. Daar moeten wij mee bezig zijn. Dat is onze opdracht. Dat is de strijd die wij voeren. En dat is eigenlijk een strijd tegen onszelf voor een stuk. Dat is een strijd tegen heel sterk ingewortelde gewoontes. Ook in de globale toeristische sector, de wereld rond, hebben wij de afgelopen decennia gewoontes aangenomen die we zo stilaan moeten verlaten. De illusie dat elke ervaring dupliceerbaar is en elke beleving koopbaar, die moeten wij voor een stuk los durven laten. Omdat ervaringen, als die authentiek zijn en belevingen, als die impact willen hebben, dat die te maken hebben met wie je bent en hoe diep je kan graven naar je wortels. En daar gaat het bij ons om. Peter, praktisch wordt er binnenreizen naar morgen gewerkt rond 6 thema's die aansluiten bij het DNA van Vlaanderen en de ziel van de plek. En een van die thema's is iedereen verdient vakantie vandaag. Welke band heb jij persoonlijk met dat thema? Die band met iedereen verdient vakantie, op het recht op vakantie voor iedereen, gaat eigenlijk ook naar mijn jeugd terug. Waarbij dat voor ons vakantie een begrip was gekoppeld aan de grote vakantie, natuurlijk. Maar dat speelde zich ook veelal in groepsverband af. Ofwel gingen we op kamp met de Giro of met de mutualiteit en kon je dan 10 dagen naar de Ardennen of dan, als het echt exuberant was, naar Zwitserland. En dan kreeg je een kartonnen doos die je moest opvouwen en daar mocht je dan, dat was echt niet groot, daar moest dan je bagage in. Ik vraag me nog altijd af, als ik mij nu zie reizen, hoe we dat toen deden. Maar goed, we waren ook proper. En dat was een groepsgebeuren. En het feit dat je uit je dagelijkse leven werd gehaald, in een omgeving kwam waar je in groep rondtrok in de natuur, je ging fietsen, je zong. Er werd nog veel gezongen, het was kampvuur, er werden spelletjes gespeeld. Dat was een zodanig deugddoend gegeven, omdat je buiten je normale doen zat. Daar heb ik
eigenlijk de waarde van vakantie echt pas ontdekt. En ik denk dat dat voor heel veel mensen het geval kan zijn. En het erge is dat heel veel mensen nooit in dat geval geraken. Omdat vakantie nu eenmaal iets is dat moeilijk bereikbaar is of niet binnen de dagelijkse leefwereld ligt of ook niet meegekregen van thuis uit. En ik denk in een land zoals het onze, dat het recht op vakantie, dat velen onder ons als een normaal iets aanzien, dat dat voor velen nog een onbereikbaar gegeven is. En als je weet dat de kinderarmoedecijfers nog jaarlijks dat die niet achteruit gaan, ik vind dat een blamage voor een land als het onze, waar we toch het algemeen welzijn hoog in het vaandel voeren, maar er niet in slagen van daar iets aan te doen. En dus het steentje dat we kunnen bijdragen vanuit toerisme dan, en vanuit Toerisme Vlaanderen, is ervoor zorgen dat vakantie binnen het bereik en binnen de mogelijkheden ligt van iedereen. En diegenen die het daar niet bij geraken, dat we die op een of andere manier helpen om die drempel, wezen het fysiek, wezen het financieel, om die drempel te helpen overwinnen. Okay. Dus reizen naar morgen, maar dan toegankelijk voor iedereen. Dank je wel, Peter. Hoe kunnen we nu reizen naar morgen binnen het thema Iedereen verdient vakantie? Vanuit de kracht en de ziel van de plek, gecombineerd met betekenisvolle ontmoetingen en activiteiten. Hoe kunnen wij vanuit dit thema de positieve kracht van toerisme versterken en ervoor zorgen dat onze bestemmingen kunnen bloeien of floreren, zodat reizen naar Vlaanderen ook morgen een verrijkend gebeuren kan zijn voor iedereen, bezoeker, bewoner en ondernemer? In de volgende reportage staan we stil bij het reizen naar morgen vanuit Iedereen verdient vakantie. En laten we u kennis maken met enkele inspirerende voorbeelden en getuigenissen. Volgens de Universele Verklaring van de Rechten van de Mens zijn vrije tijd en vakantie een fundamenteel recht. Toch komt 1 op 5 Vlamingen er niet aan toe, vaak door beperkte middelen. En het zijn net vaak die personen die het meest nood hebben om er eventjes tussenuit te gaan. Voor hen betekent een vakantie een moment weg van hun dagelijkse problemen, zodat ze de batterijen kunnen opladen om nadien met hernieuwde moed uit het dal proberen te kruipen. Met het programma Iedereen verdient vakantie ondersteunt Toerisme Vlaanderen sociale organisaties en verenigingen die vakantiedrempels de kop in proberen drukken. Een van die organisaties is Rap op Stap. Medewerker Roeland Schaken vertelt hoe zij reizen naar morgen. We zitten hier in een van onze Rap op Stap kantoren in Hasselt, in de Welzijnscampus. Ondertussen baat Horizont 14 kantoren uit in Limburg en zijn er ondertussen een 100-tal kantoren verspreid over heel Vlaanderen. En zorgen we ervoor dat mensen met een beperkt budget een leuke vrije tijd kunnen invullen. Met Horizont zijn we begonnen destijds op de hoek van zo'n kantoor met een van de boeken van Iedereen verdient vakantie, waar wij vaststelden dat er een geweldig aanbod was voor mensen met een beperkt budget, maar dat dat aanbod niet altijd tot bij de mensen kwam. En zo zijn we gesprekken beginnen te doen met die mensen, zijn we de boek beginnen uit te leggen, de boek van Iedereen verdient vakantie. En op die manier is de methodiek Rap op Stap alsmaar verder ontwikkeld. En nu ondertussen in 100 kantoren verspreid over heel Vlaanderen werkt men nog altijd eigenlijk op diezelfde manier, waar we met mensen aan de slag gaan over een vrije tijdswens. Hoe ziet die eruit? En hoe kunnen we dat aanbod wat er is, het ruime aanbod, bemiddelen? Het verschil tussen een Rap op Stap kantoor en een toeristisch kantoor zit hem eigenlijk in de mensen die er binnen stappen. Een toeristisch kantoor is voor de inkomende toerist. En een Rap op Stap kantoor is voor de mensen die lokaal willen participeren aan een vakantie of een daguitstap. Dus daar zit eigenlijk het fundamentele verschil. Dus die doelgroepmedewerkers zijn eigenlijk ervaringsdeskundigen. Die komen zelf uit de situatie waar dat ze ervaren hebben hoe het is om met een beperkt budget in het leven te moeten staan. En gaan ze op die manier toch vanuit die eigen ervaring het gesprek aan. Iedereen verdient vakantie heeft in een publiek-privaat verhaal eigenlijk afspraken gemaakt met aanbieders. En aanbieders geven zelf die korting. En wij zorgen ervoor dat die korting ook effectief tot bij de mensen komt. Dat is één stuk. En voor de rest brengen we de rest van de drempels in kaart. Dat gaat van heb je een valies om mee op reis te gaan. Dat gaat van kun je het financieel betalen. Op welke manier, welke drempels ervaart je. Heb je vervoer. Dat gaat over de alleenstaande ouder die na echtscheiding in een andere financiële situatie terechtgekomen is. Dat gaat ook over mensen die in schuldbemiddeling schuldbeheer zijn. Maar dat gaat ook over de mensen die in budgetbegeleiding zitten. Dat gaat ook over mensen die in een beschut of een sociale werkplek wensen. Dus eigenlijk is de grootst gemene deel, wat die mensen allemaal gemeenschappelijk hebben, is hun beperkt budget.
Maar zij ervaren elk op zich. En daarom is dat gesprek zo belangrijk. Hè. Ervaren ze andere drempels en die drempels in kaart brengen en dat gesprek aangaan, dat is wel belangrijk. Zo heb je bijvoorbeeld de wens van alleenstaande ouders dat die het heel lastig vonden om alleen op vakantie te gaan. We hebben een reis ontwikkeld voor alleenstaande ouders die samen in groep naar de kust zouden gaan. En op die manier, een van die eerste reizen, dat is nu 4 jaar geleden, ben ik samen ook meegegaan. Een paar dagen om te zien, ook om te proeven, te voelen, hoe ziet zo'n reis in elkaar. En daar trof ik Marina, een van onze Rap op Stap gebruikers. En zij ging voor de eerste keer met haar dochtertje naar de zee. En we kunnen ons dat moeilijk voorstellen, maar er zijn mensen die effectief de zee nog nooit gezien hebben. En als je dat kunt waarmaken voor mensen, als je daar invulling kunt aan geven, als je die vrije tijdsdroom kunt waarmaken, dan maak je echt wel een wezenlijk verschil. In de universele verklaring van de rechten van de mens staat dat iedereen recht heeft op vrije tijd. Dus ook mensen met een beperkt budget. Als er heel veel gedoe is in je leven, is het belangrijk om ook wat off-time te hebben. Time waarin je al die zorgen voor een stuk kunt vergeten en op die manier het leven beter kunt aangaan. En op die manier proberen we toch met die Rap op Stap methodiek voor die mensen echt wel een verschil te maken en ervoor te zorgen dat ze op een goede manier verder kunnen met hun leven. In de filosofie van Reizen naar Morgen streeft toerisme ernaar om zoveel mogelijk plekken en mensen met elkaar te verbinden. Johnny is actief bij VZW De Brug en probeert zich vanuit zijn eigen achtergrond in te zetten op het creëren van betekenisvolle ontmoetingen, activiteiten en co-creatie. De brug is eigenlijk, zoals de naam het zegt ook, een brug. Eigenlijk, wij zijn officieel een vereniging waar armen het woord nemen. Dat is de officiële titel, waaronder dat wij door Vlaanderen eigenlijk subsidie krijgen. En wat moeten we eigenlijk doen? We moeten dus eigenlijk doen, kwetsbare mensen, die moeten wij een plek geven. Dus hier of daar. Waarom? Om die kwetsbare mensen eigenlijk een stek te geven van waaruit dat ze kunnen terug opnieuw groeien. Waarom? Omdat die informatie wat die kwetsbare mensen hebben, dat heel belangrijk is voor de samenleving. De brug probeert altijd een brug te zijn tussen de kwetsbare mensen en de samenleving. In welke dimensie dan ook. Dus is dat voor het psychische, is dat voor het praktische, hebben de mensen geen eten op tafel, zijn er geen meubels. En dat is hetgene wat we willen geven, een plek waar dan nog warmte is. Er komen altijd nieuwe gezichten. Nieuwe gezichten die heel snel zien dat er eigenlijk wel, dat je iets kunt betekenen of mogen betekenen in die vereniging. Die muren hangen vol met papieren. Die papieren, daar staat van alles op wat wij doen. Wij gaan op reis, wij geven computerlessen, wij maken middagmalen. En de mensen zien heel snel dat er dingen zijn en verwijzen daarnaar. En dan krijg je een dynamiek. Ik ben Johnny, ondertussen 66 jaar oud. Ik denk rond mijn 50ste verjaardag ergens een beetje met mezelf in de problemen geraakt. En dan uiteindelijk in die brug terechtgekomen, waar dat eigenlijk het gevoel was dat je er direct welkom was. Je had daar eigenlijk precies het gevoel van, kijk, ik mag hier zijn, ik kan hier zijn. En dan heel snel ook het gevoel gekregen na een paar weken, ik kan hier iets betekenen. En dat was eigenlijk voor mezelf eigenlijk een beetje de druppel. Dus die voor mij terug een nieuwe dynamiek gegeven heeft. Dus een ander denken, een nieuw doel eigenlijk voor een stuk. En vandaar dus ja, gegroeid. Een beetje meer verantwoordelijkheid gekregen, projectje mogen uitwerken. Maar we zijn ondertussen 16 jaar later, op 16 jaar gebeurt er natuurlijk heel veel. Dus en ondertussen ben ik nu tot coördinator van de brug gepromoveerd. Die brug is eigenlijk echt voor kleine mensen. Kleine mensen die in de samenleving eigenlijk heel veel struikelblokken hebben moeten overwinnen. Die uiteindelijk uit dat kot gekomen zijn, die bij ons binnengekomen zijn en die dan terug opnieuw het gevoel krijgen, ik beteken iets. En als die mensen in een fase komen van hun leven dat ze iets kunnen en willen betekenen, dan word je vrijwilliger. Op die manier word je vrijwilliger. Dat is de brug. Wij zitten in totaal met, als we iedereen zouden moeten tellen, met 75 vrijwilligers. Er zijn heel veel heel eenvoudige jobjes voor mensen die eigenlijk in de samenleving eigenlijk geen verantwoordelijkheid krijgen. Die krijgen bij ons een verantwoordelijkheid en door die verantwoordelijkheid groeien die vrijwilligers. In het voorjaar gaan wij eigenlijk naar Lombardszijde aan de kust en daar nemen we mensen mee naartoe die dat niet kunnen betalen.
Daar nemen wij gezinnetjes mee naartoe die daar geen mogelijkheden voor hebben. Omdat wij weten dat die mensen eigenlijk, die moeten kunnen weglopen of die worden gewoon weggek. Via het sociaal budget van Toerisme Vlaanderen of via Rap op Stap of Horizon kosten die huisjes €100 voor een ganse week. 4 mensen, €25 per persoon, moet je dan tellen. Als je het zo kunt spreiden, hè, zonder waarborgen, zonder dit, en je speelt optimaal in op de mogelijkheden die mensen hebben. Hè. Dus er zijn altijd een paar mensen bij die geen bus hebben, dan nemen we daar een weekpas voor. Dus met dat wordt verrekend in totaal. Dus eigenlijk voor €35 zijn mensen een ganse week weg. Dat is echt een meerwaarde voor ons, Rap op Stap, op die manier. En budgetten, grote budgetten zijn aan ons niet besteed. We kunnen met een heel klein budgetje heel veel realiseren. Luxe is bijzaak voor veel mensen, maar een hart, er moet een hart in zitten. Naast Rap op Stap en VZW De Brug zijn er binnen het netwerk Iedereen Verdient Vakantie nog een 2000-tal partners die hun krachten bundelen om vakantie waar te maken voor iedereen. Karien Geboers ondersteunt het initiatief voor de regio Limburg en wil zo een plek creëren waar samenwerken vlot verloopt. Ik ben netwerkverbinder bij Iedereen Verdient Vakantie. En als netwerkverbinder ga ik met mijn voelsprieten door het netwerk op zoek naar kansen of vragen waar partners mee zitten. En het is dan de bedoeling dat we zoveel mogelijk kruis bestuiven en samen gaan we dan op zoek naar oplossingen die nog meer vakantiekansen kunnen creëren. Enerzijds verzorgt ons team een heuse bemiddelingscentrale. Dus, een deel van ons team verwerkt boekingen, bemant of bevrouwt de telefoon, moet ik zeggen, voor allerlei vragen uit alle hoeken van ons netwerk. Mensen die nog nooit van ons gehoord hebben en meer willen leren weten over wat is dat eigenlijk en kan ik daar aanspraak op maken. Maar ook toeristische partners die met een vraag zitten of sociale organisaties die eender welke vraag hebben. Daar zorgt onze bemiddelingscentrale voor. Hè. Dus wij ontzorgen een stukje daar. Langs de andere kant zijn er de netwerkverbinders, waar ik ook toe behoor. En wij gaan in het netwerk kijken naar wie is er mogelijk geïnteresseerd om nieuwe partner te worden. Zitten er ergens uitdagingen of vragen of nieuwe samenwerkingen in de pijplijn en hoe kunnen we dat stimuleren? En ook wat heel vaak gebeurt is dat in onze sector zit iedereen op zijn eigen eilandje. En ik heb de luxe om op veel eilandjes te komen en om ze dan ook samen te brengen. Die werelden samen te brengen, zodat ze niet apart blijven zitten, maar 1 + 1 is 3. Hè? Reizen naar morgen en Iedereen Verdient Vakantie. Wel, dat zijn 2 logische zaken die bijeen gaan. Als een kwart van de Vlamingen en van de Brusselaars niet de middelen hebben om op vakantie te kunnen gaan, ja, die vallen uit de boot. En we willen iedereen meekrijgen. Dat is ook reizen naar morgen. Bovendien, ons netwerk werkt ook bottom-up. Dus wij gaan, ja, ik zei het net al, we gaan met ons voelsprieten in het netwerk. Wat leeft er, wat gebeurt er? Zijn er nieuwe samenwerkingen mogelijk? Ook dat is helemaal in de geest van reizen naar morgen. Ik doe dit werk al 8 jaar en toch schrik ik er nog steeds van hoeveel impact een vakantie op een mensenleven kan hebben. Een tijdje geleden was er een vrouw en die stuurde ons een bericht. Ik wist niet dat ik sociaal kon zijn. En wat bleek die mevrouw? Ja, als je in armoede leeft, je kan geen koffie mee gaan drinken, je kunt geen uitstapjes maken, want je hebt daar de centen niet voor. En door altijd nee te moeten zeggen, raak je sociaal geïsoleerd. En die mevrouw was dan toch aangemoedigd om een keer op vakantie te gaan. En in het vakantiecentrum deed ze 's avonds mee aan de algemene activiteiten, die meestal gratis zijn. En ze is daar aan de praat geraakt met mensen. En die heeft een kant van haar herontdekt, waardoor ze als een andere mens naar huis is gegaan. Want we spreken vaak, jij en ik, wij kennen de korte termijn effecten van vakantie. Een keer uitrusten, op het positieve komen, de familiebanden aanhalen. Maar voor mensen in armoede is vakantie vaak ook een transformerende ervaring. En deze mevrouw die heeft na haar vakantie terug een vrijwilligersrol opgenomen. Die staat terug in de maatschappij terwijl ze daar
een stukje van geïsoleerd was geworden na zoveel jaren in armoede te leven. Dat is het belang van vakantie. En ik kan het niet genoeg benadrukken, maar ook voor kinderen. Als je weet, bijna een kwart van de kinderen die kunnen niet op vakantie gaan. Als de leerkracht op de eerste schooldag vraagt: hoe was je vakantie of waar ben je op vakantie geweest? Die kinderen, een kwart van de kinderen voelt zich al meteen aan de kant gezet. En zo moet het dan in schooljaar beginnen. Daar willen we iets aan doen, dat kan niet. Uiteraard mogen de ondernemers in dit verhaal niet ontbreken. Naast vrijwilligers en sociale organisaties vormen ook zij een belangrijke groep binnen het Iedereen Verdient Vakantienetwerk. Een erg betrokken partij is Centerparks. Zij bieden in al hun vakantiedomeinen een sociaal tarief aan voor mensen met een beperkter budget. Karin Geboos is een ex-collega van ons en die had ons al benaderd voor dagrecreatie samen te werken. En uiteindelijk heeft ons gevraagd van kunnen we samenwerken ook voor logies. En dat was voor ons eigenlijk een heel logische om heel snel die samenwerking samen op te starten. Dus wij gaan eigenlijk exact hetzelfde product aanbieden als voor elke reguliere klant. Bieden wij exact hetzelfde aan. Verblijf in een vakantiewoning met de daarbij horende faciliteiten. Dat is eigenlijk gestuurd vanuit Iedereen Verdient Vakantie. Zij komen met de klant naar ons toe en wij gaan die gewoon inboeken. En die inboeking bij aankomst gaan onze medewerkers geen verschil zien tussen een klant die geboekt heeft via onze website, ons callcenter of Iedereen Verdient Vakantie. Onze medewerkers zien dat verschil niet en dat is gewoon een reguliere klant in heel het gegeven. Mensen betalen een vast bedrag. Dat is een vastgelegd bedrag wat er wordt betaald. De beschikbaarheid van de accommodaties, dat is in functie van op dat moment de beschikbaarheid. Dus we gaan niet het volledige park ter beschikking stellen, maar we gaan kijken op dat ogenblik de restcapaciteit, in welke mate dat we dat nog kunnen. En we proberen toch altijd bij alle aankomsten, inclusief vakantieperiodes, van daar toch een aanbod in te geven. We weten, er zijn ook heel veel onderzoeken voor gedaan, dat er nood is aan de bevolking om op vakantie te kunnen gaan. Om samen met je gezin even uit het dagdagelijkse te gaan en samen herinneringen te creëren. Dat gevoel van vakantie er even tussenuit. Dat is enorm belangrijk voor de Belgische bevolking, voor elke bevolking. En vanuit Centerparks, met onze familienormen en waarden en ons sociaal engagement, vinden wij toch ontzettend belangrijk dat ook effectief iedereen op vakantie kan gaan. En als wij als bedrijf daar ons steentje aan kunnen bijdragen, dan doen wij dat heel graag. Wij willen al onze klanten een onvergetelijke tijd bezorgen in de natuur. Mensen samenbrengen in de natuur en herinneringen samen opbouwen. Want dat versterkt de mentale weerbaarheid van mensen. En dat vind ik ontzettend belangrijk. En vandaar ook dat het voor ons zo belangrijk is om partner te zijn in Iedereen Verdient Vakantie. Ik ben Erika, ik ben alleenstaande moeder met 2 kinderen. Momenteel leef ik van een minimum-DOP-uitkering. Ik ben terug aan het studeren. En ja, het is niet altijd gemakkelijk om dan qua vrije tijd met de kinderen iets te kunnen gaan doen. En zeker qua vakantie. Dat is eigenlijk bijna uitgesloten, omdat dat financieel niet haalbaar is. Ik ben doorverwezen geweest naar Rap op Stap. Ik was daar gaan informatie vragen hoe dat in zijn werk gaat. Om bijvoorbeeld gelijk een daguitstap, want dat moet je op voorhand vastleggen en zo. Dus ik was die informatie gaan vragen. En toen op dat moment zei die dame tegen mij van wij zijn eigenlijk bezig met een project. Wij zouden willen zien om in de grote vakantie ook mensen in die situatie toch op vakantie te kunnen laten gaan naar een Centerparks. En dat kon dan voor een klein bedrag per persoon per midweek dan, of per verlengd weekend. En ja, dat deed bij mij een belletje rinkelen en een glimlach op mijn gezicht van oké, nu kan ik misschien toch eens iets gaan doen met de kinderen en op vakantie gaan. Dus ik heb dat eigenlijk direct ook vastgelegd. Ik ben nu zelf aan het studeren voor maatschappelijk werk. Dus ik hoop aan de andere kant te kunnen staan, een beetje als ervaringsdeskundige en mensen mee te geven van kijk, als je echt de juiste mensen tegenkomt, de juiste begeleiding, juist doorverwezen wordt, dan kun je daaruit komen. En het kost moeite, sowieso, en het is zeker niet altijd gemakkelijk. Maar ik wil meegeven dat als je wilt en de juiste mensen rondom je hebt, dat je wel de kracht kunt vinden om er terug uit te geraken. Naast Centerparks zijn er ook verschillende kleinere ondernemers die maar al te graag hun schouders zetten onder het initiatief Iedereen Verdient Vakantie. Een van die vele ondernemers is Gonnie Appel.
uitbater van camping De Lage Kempen. Samen met haar man bieden ze naast een financiële tegemoetkoming ook brede pakketten aan om vakantiedrempels te elimineren. Dat doen ze bijvoorbeeld ook voor mensen met een fysieke beperking, want zij kunnen gebruik maken van speciaal aangepaste woningen. We bevinden ons in Hechtel-Exel, dat is in het noorden van Limburg, vlakbij Lommel en ook vlakbij de Nederlandse grens. En we zitten midden in bosland, wat het grootste natuurgebied is van aaneensluitende bossen. Iedereen verdient vakantie vroeg mij in 2001 of ik mee wilde instappen in het project van budgetvriendelijk vakantie voor mensen met een beperkt budget. Ik zeg ja, op voorwaarde dat ik het kan regelen hoeveel mensen er op het terrein zijn. Dat ze mee één worden met onze gasten, dat ik niet alleen mensen met een beperkt budget heb via vakantieparticipatie. Ik zeg, want als ik dat heb, dan missen we de boot. Dan zijn we verkeerd bezig, want dan worden ze juist gestigmatiseerd. En dat wilden wij niet. En zo zijn we begonnen. Je wordt heel erg met de feiten op de neus gedrukt. We hadden hier een meneer en die was, ik denk dat hij 4 kinderen had. En dan denk ik bij mezelf, waarom zit je nou in die schuldbemiddeling? Want dat zat hij. Hij had een goede baan, hij was ingenieur. Maar kanker, bij vrouwlief, bij 1 van de 2 kinderen. Hij had een tweeling en dan nog 2 andere kinderen. En al die rekeningen die altijd maar weer kwamen, die hebben hem zo ver gebracht dat hij in schuldbemiddeling zat. Maar je ziet het niet aan zijn neus, hè? En je ziet het niet aan de kinderen, die hebben hier gewoon de tijd van hun leven gehad. Dat maakt het voor ons waard om het te doen. Er zijn mensen die ook met openbaar vervoer komen en de trein die stopt in Lommel. En dan komen ze niet hier, want de dichtstbijzijnde bushalte is 3,5 kilometer de straat uit. Dus wat doen wij? De mensen kunnen het aangeven en dan halen we ze op met de bus. Dan vragen we of ze boodschappen bij zich hebben. Dan hebben ze meestal niet, want ze denken dat ze op een groot park terechtkomen waar een volledige winkel is. En dat is er niet, we hebben alleen een broodwinkeltje. Dan stoppen we even met ze bij een Aldi of Lidl of de Spar hier in de buurt. En dan weten ze ook gelijk waar dat allemaal zit. Dan kunnen ze van ons boodschappen doen. Dan nemen we alles mee, dan checken we ze hierin. Maar dan kunnen ze vertrekken. Anders zit je echt van, wat moet ik nou hier doen? Ik kan niks. Ze krijgen dan bij ons nog fietsen te huur. 1 keer fietsen. Ze mogen een keer minigolven. Dus dan krijgen ze alles wat andere kinderen eventueel ook hebben en mogen, krijgen ze erbij zonder dat het extra geld kost. We zitten hier vlak bij het Fietsen door de Bomen. Dat is 2 jaar geleden geopend geweest, op 16 juni 2019. Dat is een ongelooflijk succes. En ja, hun willen dat ook ervaren en dat willen ze ook beleven. Daar kun je er wel overheen wandelen, dat is ook heel tof. Maar met de fiets, ja, het is een fietsbrug. Hè? Dat is net dat stukje extra wat ze missen in hun budget om daaraan geld uit te geven. Minister Wijts was net minister geworden van Toerisme. En toen had hij gezegd van, ja, jullie moeten je inzetten voor mensen met een beperkt budget en voor mensen met kinderen en voor de ouderen en een fietsvakantie en ook voor mensen met een beperking. Dan hebben wij contact opgenomen met toegankelijkheid. Dan is er hier iemand geweest, die heeft uitleg gedaan. En zo is de bal eigenlijk aan het rollen gegaan. Ben ik meegegaan in het netwerk. En het netwerk was allemaal mensen die allemaal via hun beroep erin gestapt zijn om voor een accommodatie aan te bieden. En ik was de enige die kwam vanuit de toeristische sector om het aan te bieden. Dus we keken echt heel verschillend naar bepaalde dingen. En het leuke was dat we zoveel van elkaar hebben kunnen leren. Iedereen krijgt wel eens telefoontjes en mailtjes voor het goede doel. En dat zie je nooit. Nu geef je actief aan het goede doel. En alleen als je het daar al voor doet, om zelf een goed gevoel te kunnen geven of om jezelf een schouderklopje te kunnen geven, dan heb je de eerste stap al binnen. Maar als je het daarvoor doet, dat is niet goed, hè? Je moet het nooit doen voor een dankjewel. Ongetwijfeld zijn er nog plekken in Vlaanderen waar je elementen uit de visie van Reizen naar Morgen terugvindt. Locaties waar je ziet dat de samenwerking tussen plekhouders, bezoekers, ondernemers en bewoners leidt tot een geheel sterker dan de afzonderlijke delen. Een plek die bloeit en waar bezoekers betekenisvol bijdragen tot het floreren van de hele gemeenschap. Mede dankzij solidariteit en zorg voor elkaar. Zal dit altijd gemakkelijk zijn? Waarschijnlijk niet.
Maar als we echt iets willen nalaten en streven naar die florerende bestemming, dan is dit de weg voor het toerisme van morgen, waarin geen enkele Vlaming uitgesloten blijft. Vakantie. Nieuwe ervaringen opdoen. Je batterijen opladen, anderen ontmoeten. In Vlaanderen is vakantie een basisrecht voor iedereen. Ook voor wie met weinig moet rondkomen of met een beperking door het leven gaat. Op Tour en Taxis plaatste landschapsarchitect Bas Metz in 2018 een obelisk. 30 compartimenten, telkens in een andere kleurtint. 1 voor elk artikel. En dit naar aanleiding van de 70ste verjaardag van de Universele Verklaring van de Rechten van de Mens. Samen met meer dan 2000 partners maakt Toerisme Vlaanderen al 20 jaar dat mensenrecht waar. Toerisme Vlaanderen wil dat iedereen, ook wie in armoede leeft of een vakantiedrempel ervaart, de kracht van vakantie, toerisme, kan ervaren. Iedereen verdient vakantie. Iedereen verdient vakantie verbindt ondernemers, bezoekers en plekken. En elke ontmoeting biedt kansen. Zo geven we handen en voeten aan het reizen naar morgen. Welkom op de infosessie Iedereen verdient vakantie. Welkom Philippe, welkom Tine, welkom Marianne in ons salon. Marianne, jij bent de netwerkverbinder in het netwerk Iedereen verdient vakantie. Grootschalig samenwerken met 2000 partners om vakantie mogelijk te maken. Hoe doe je dit? Kan je voor ons een moment beschrijven waar je voelt dat elk in zijn sterkte zit? Ja, 2200 partners, dat is veel. Vlaanderen is groot en klein tegelijk. Dus die wonen, al onze partners wonen overal. En die zitten niet samen in één gebouw, dus je kunt die niet helemaal zien samen. Behalve 1 keer per jaar op het jaarlijkse forum, het Forum Iedereen verdient vakantie, waar dat vakantiegangers, toeristische ondernemers en organisaties, iedereen samenkomt. En dat moment is eigenlijk het moment dat je de hartslag van het netwerk kunt voelen. En hoe heb je die hartslag gevoeld? Ja, ik heb hier een beeldje gekozen. En het doet mij denken aan een moment, en niet op het forum zelf, maar de avond ervoor. Het zijn allemaal bloemetjes. Die kent u wel, die bloemetjes in Oostende die op het strand staan. Die allemaal heel verschillend zijn, gemaakt door de creativiteit van heel kinderen. Je ziet dat die verschillend zijn, maar dat die wel samen horen. Het zijn allemaal bloemen en ze zijn enorm veelkleurig en divers. En dat is een moment, het zijn strandbloemen, brengt me naar Oostende. De avond voor het forum in Oostende waren zo de laatste dingen, je was er zelf bij, nog moesten gebeuren. Tegen de deadline, iedereen holderde bolder. En ik kwam een beetje later binnen. En iedereen was in volle actie. Ik zag vakantiegangers die kaartjes aan het knippen waren. De gastheer die nog snel eten aan het brengen was. Iedereen die samen mee aan die voorbereiding aan het werken was. En dat gaf echt wel het gevoel van... dit event, dit forum, dit netwerk, dat wordt gedragen door al die partners samen. Amai, sterk verhaal. Nu zit er een van die partners langs deze zijde. Welkom Tine. Jij bent van Casa Mezza. Jij bent een van die 600 toeristische partners uit het netwerk. Casa Mezza komt uit het Baskisch. Staat voor Huis van Dromen, als ik het goed voor heb. Jullie maken vakantiedromen waar. Dat proberen wij toch in elk geval. Dat is onze uitdaging om iedereen die op vakantie komt een stralend gezicht te geven. En dat is ook het beeld dat ik gekozen heb. 2 stralende gezichten. En van waar komt dat nu? Vorig jaar hebben wij tijdens de zomervakantie in heel het coronagebeuren een aantal weken ontdekking troefvakanties gedaan. Midweken voor gezinnen met kinderen. En wat vond ik daar zo heel speciaal aan, waren vooral die stralende gezichten. Mensen kwamen al stralend bij ons aan, maar zijn ook stralend terug vertrokken met een hoop energie meer om dan de rest van de corona terug wat meer te kunnen oppakken. En welk heb ik daar in het netwerk wel heel erg ervaren, is de brug die gelegd is. De brug eigenlijk tussen de sociale partners en de vakantiegangers en anderzijds wij als logiesmakers. Want wij willen graag stralende gezichten, maar het is niet altijd gemakkelijk
om de juiste mensen te bereiken. Wat wij ook willen doen, is eigenlijk gaan kijken van wat hebben de mensen nodig als ze op vakantie komen. En daar hadden we ook die brug voor nodig. Om eigenlijk te gaan luisteren van wat is er belangrijk, wat laat voor jullie een vakantie slagen. En vandaar dat wij vertrokken zijn met eerst allemaal sociale partners echt op te bellen en te laten weten van kijk, hier is een aanbod, hier kunnen jullie mensen van komen genieten. Vervolgens, als mensen hadden ingeschreven, hebben wij ook heel bewust iedereen opgebeld. Om te laten weten van kijk, dit kan je verwachten tijdens een vakantie. Hier ga je van kunnen komen genieten. Maar ook om de mensen te leren op vakantie gaan. Want voor heel veel van ons is dat evident, maar voor een aantal vakantiegangers helemaal niet. We hebben bijvoorbeeld kinderen gezien van een jaar of 10 die nog nooit buiten hun gemeente geweest zijn. Dus een valies maken, ja, wat moet daarin? Wat heb ik nodig als ik 5 dagen weg ben? En dat was toch wel belangrijk om daar ook nog een extra stapje aan te zetten. Ook bijvoorbeeld het vervoer, hoe geraak ik daar? En dan tijdens de vakantie zelf, wat kan ik doen? Hoe kan ik mijn tijd invullen? Hoe geraak ik bij die daguitstap? En dat zijn eigenlijk allemaal zaken die wij georganiseerd hebben, omdat we geluisterd hebben eerst naar de mensen. Van wat hebben ze nodig? En dat is toch wel heel belangrijk, denk ik, om die stralende gezichten te hebben en om die brug over te komen. En ik denk dat dat toch wel een zeer groot voorbeeld is van hoe kan een netwerk effectief werken om aan die stralende gezichten te komen. Door voortdurend bruggen te bouwen en te luisteren naar elkaar. Voilà, Ja. absoluut. Nu, als ik jouw verhaal zo hoor, dan herken ik daar ook wel, ik noem het een beetje doorgedreven gastheerschap in. Naast jou zit Philippe. Ja, Philippe, je bent vakantieganger. Kan je mij eens meenemen in zo'n moment waarin je die gastvrijheid zelf hebt gevoeld en dat ook illustreren, net zoals de dames, met een beeld? Ik heb als beeld gekozen dit kaartje met een tas koffie. Omdat ik vind een tas koffie het ideale voorbeeld van gastvrijheid. Dus ook het simpel gastvrijheid, een tas koffie. Mijn eerste ervaring bij Iedereen Verdient Vakantie was toen ik na jaren niet meer weg geweest te zijn, toch eens op vakantie ging. En ik dan een 3-daagse geboekt had in een hostel, in een jeugdherberg, zoals we het vroeger noemden. En ik had een beetje een angstig gevoel om daar naartoe te trekken. Omdat ik dacht van, ja, als 50er en iemand die boekt via het goedkopere boekingsdingen, zoals Iedereen Verdient Vakantie, die wordt misschien toch anders bekeken wanneer die daaraan komt. Daar had ik toch een beetje angst van. Maar toen ik daar aankwam, werd ik daar ontvangen als de gewone doorsnee gast. Ik werd daar heel goed begeleid. Alles werd mij perfect uitgelegd wat ik moest doen. En eigenlijk voelde ik me daar een beetje thuiskomen. Thuiskomen waar ik een tas koffie kon drinken. En dat heeft mij eigenlijk zo ontroerd dat ik daar aan de balie al de tranen in mijn ogen kreeg. Dat ik zoiets had van, ja, dit is waar ik naar op zoek was. Een plek waar ik op vakantie kan gaan, waar ik tot rust kan komen, een beetje rust in mijn hoofd kan krijgen. En waar ik mag zijn, zonder dat ik bemoederd word of zonder dat ik apart gezien word. Ik mocht daar gewoon met de andere gewone gasten mee aan tafel zitten en gewoon meedoen. En ja, dat vond ik het prachtig. Voor mij was dat een heel goede ervaring. Dank je wel om die ervaring met ons te delen. Ik kreeg er opnieuw kippenvel van. Hè. Je hebt daar net het verhaal verteld. Nu, Tine, Philippe, dank jullie wel voor deze mooie babbel. Graag gedaan. Nu, ik wil je nog een bijkomende vraag stellen. Het netwerk Iedereen Verdient Vakantie bestaat dit jaar 20 jaar. Wat wensen jullie het netwerk? Wat wensen jullie ons toe voor de komende 20 jaar? Wel, als ik eventjes terug mag gaan naar het beeld van de brug, dan denk ik van heel veel bruggen die kunnen gebouwd worden om naar elkaar toe te komen. Ik denk dat dat een hele belangrijke is. En ik denk ook van een brug kan je bouwen door dingen samen te doen. En ik denk dat dat ook wel een belangrijke is. We hebben nu vorig jaar die pilot, wordt het dan genoemd, om eens uit te proberen hoe zo'n vakantie kan zijn. Dat is, denk ik, een zeer krachtig iets geweest. Maar het gaat niet alleen over praten met elkaar, het gaat ook over samen dingen doen. Dus ik denk dat dat voor de komende 20 jaar toch wel een hele mooie zou kunnen zijn als dat kan blijven duren. En anderzijds wens ik het netwerk ook toe dat het beleid dit blijft steunen. Want het zal natuurlijk van de minister van Toerisme afhangen welke details dat er zullen benadrukt worden. En ik denk dat dit toch wel een heel belangrijke is in het nieuwe sociale toerisme. Dank je wel. Philippe? Ik wens dat jullie de komende 20 jaar
nog heel veel kunnen samenwerken. Want ik voel dat de samenwerking tussen partners en mensen wel heel belangrijk is en ook wel zijn doel bereikt. En ik hoop dat jullie in de komende 20 jaar heel veel mensen die nood hebben aan vakantie en nood hebben aan die tas koffie en aan die gastvrijheid, dat jullie die kunnen bereiken en nog zo heel veel mensen kunnen plezieren. Tine, Filip, dank jullie wel voor deze boeiende babbel. Ik moet helaas afscheid van jullie nemen. Marianne die blijft nog even zitten. Dag Hanne, welkom. Dank u wel. Jij werkt in TOPE, een vereniging waar armen het woord nemen. Wat betekent TOPE? TOPE, de naam had eigenlijk een 22 jaartal terug bij de start van onze vereniging. TOPE verwijst naar armoede. Armoede, dat is alle problemen op één hoop. Maar alleen samen, dat is het West-Vlaamse woord. TOPE is het West-Vlaamse woord voor samen. Alleen samen is er hoop voor een betere toekomst, nu en over de generaties heen. Oké. Ja. TOPE te houden, ja. Oké, dank jullie wel. Nu, dat 2020 geen evident jaar was, dat weten we ondertussen. Ja. Nu, ook in dit bijzonder moeilijke jaar gingen jullie van op TOPE op zoek hoe je samen met mensen vakantie kon aanbieden, mensen een vakantiegevoel kon geven. Ja. Hoe hebben jullie dat mogelijk gemaakt? We zijn eigenlijk gestart met onze mensen. We hebben een reisbureau georganiseerd, waarbij dat onze mensen konden langskomen. En via een PowerPoint-presentatie hebben wij een kennis laten maken met Vlaanderen, met de verschillende provincies, wat er allemaal te doen is. En konden zij eigenlijk vanuit die kennis dat ze opgedaan hadden, een reisvisum opmaken met een Polaroid-fotootje en wat info. Ik wil graag een reis in de natuur, ik wil graag te voet, te paard, noem maar op. En op die manier hebben wij nu een mooi overzicht van waar al onze groepsleden, een 50-tal participanten, de komende zomer op reis willen gaan in Vlaanderen. Kan je al een tipje van die sluier? Ja, er is heel veel goesting voor de Limburg. Ik had verwacht, we willen allemaal naar zee, want de zee is gekend onder ons, West-Vlamingen, maar we gaan die kant uit. Ik kijk er naar uit. Je hebt ook een kaart gekozen die je verhaal wat versterkt. Yes, bij ons is het beleven in groep heel belangrijk. Mensen samenbrengen, mensen verbinden met elkaar. We horen dat ook uit de ervaringen van onze mensen. Ja, ik wil wel op reis, maar ik ben alleenstaande. En pas als je een ervaring deelt met anderen, wordt die nog zoveel waardevoller. Dus ik heb een kaartje gekozen van wandelende mensen. Het lijkt zelfs een beetje het straatbeeld van Roeselare. Op die manier, ja. Oké, dankjewel. Marianne, ik hoor zowel uit de verhalen dat het team Iedereen Verdient Vakantie hier toch wel een heel bijzondere rol opneemt in dat netwerk. Kan je iets vertellen over die rol die dat team oppakt binnen dat netwerk? Ja, ik denk dat ons team, ons superfantastisch Iedereen Verdient Vakantieteam, wil de rol opnemen van de brug, waar dat Tine naar verwees, van de netwerkverbinders, waarin dat we onze voelsprieten uitsteken in het netwerk. En als er ergens ideeën kunnen samengebracht worden, mensen kunnen samengebracht worden, dan doen we dat. En zo kunnen we samen het recht op vakantie aanpakken. Want heel veel partners ontmoeten elkaar niet in het dagelijkse leven. En wij zorgen dat het wel gebeurt. Zo'n beetje de maïzena in het netwerk. Maïzena, we willen de ruimte openhouden, zodat er van alles kan gebeuren. Marianne, waar sluit het Iedereen Verdient Vakantieverhaal nu aan bij Reizen naar Morgen? Overal. Iedereen verdient vakantie. En Reizen naar Morgen zijn eigenlijk helemaal met elkaar verweven. Het gaat over evenwicht, het gaat over floreren. Ik denk dat een bestemming floreert als ook mensen in een kwetsbare situatie kunnen participeren. Dat toerisme iets van iedereen is. En met Iedereen Verdient Vakantie zorgen we ervoor dat ook mensen die allerlei drempels ervaren, toch kunnen deelnemen. Ja. En dan pas kan een bestemming echt floreren. En ook op die manier kunnen genieten van die kracht van vakantie en toerisme. Ja, en dit ook samen met de betrokkenheid, met alle mogelijke partners, met zowel de ondernemer, de bewoners. Dus iedereen draagt samen bij. Oké, dank jullie wel. Nu, vooraleer we de breakout-sessies induiken, wil ik jullie toch beiden ook nog wel de vraag stellen. Het netwerk bestaat dit jaar 20 jaar. Marianne, als jij zo terugblikt naar de voorbije 20 jaar, wat wil je absoluut meenemen in de komende 20 jaar?
de volgende 20 jaar heel veel live ontmoetingen in het echt. Ja. Want ik denk, de momenten dat er een verschil gemaakt wordt, is de momenten waar mensen samen zijn, waar er energie, waar er magie ontstaat. Heel veel live ontmoetingen met schitterende ideeën en heel veel experimenten, waardoor we elke keer een stapje dichter bij het recht op vakantie komen. Dank je wel. Hanne, wat wens jij het netwerk toe? Ik zou het fantastisch vinden, vanuit mijn rol als sociale partner, dat nog veel meer sociale organisaties het aanbod leren kennen en het ook warm maken bij kwetsbare mensen, zodanig dat zij drempels kunnen wegwerken en van vakantie kunnen genieten. Dank jullie wel. Dank jullie wel voor dit boeiende gesprek. Waarschijnlijk heeft dit gesprek je als kijker geïnspireerd. Tijdens de breakout-sessies willen we je uitdagen. Uitdagen om samen met ons na te denken over wat jouw sterkte in het netwerk Iedereen verdient vakantie kan betekenen. Veel plezier en hopelijk tot binnenkort. Welkom terug iedereen in het plenaire gedeelte van dit webinar. Ik hoop dat de sessies interessant en inspirerend waren. Toerisme Vlaanderen beschikt over diverse instrumenten om de doelstelling van een florerende bestemming na te streven en om het evenwicht van de meerwaarde voor bewoner, bezoeker, ondernemer en plek te realiseren. En over dat instrumentarium ga ik nu praten met Els Loïc en Julie Pauwels. Hartelijk welkom allebei. Hallo Jana. Hallo. Laten we beginnen met jullie een beetje te leren kennen. Els, wat doe jij binnen Toerisme Vlaanderen? Wel, ik ben al een hele tijd actief binnen Toerisme Vlaanderen. Heel enthousiast nog altijd. Al 15 jaar ben ik eigenlijk bezig met subsidieoproepen en toekennen van financiële instrumenten. Dat is heel erg geëvolueerd over de tijd heen. We zijn begonnen lang geleden met toeristisch-recreatieve projecten. Toen werden het impulssubsidies, later hefboomprojecten. En nu zijn we aan de participatieve instrumenten. Dus iedere keer weer een nieuwe uitdaging. Oké. Blijven innoveren, ook in dat subsidiebeleid. En dezelfde vraag voor jou ook, Julie. Wat is jouw takenpakket en rol binnen Toerisme Vlaanderen? Ik ben net als Els al mijn hele loopbaan bezig met het begeleiden van toeristische projecten. Zowel in de vorm van coaching, maar ook achter de schermen het helpen ontwikkelen van subsidieoproepen. Oké. Dankjewel. Els, Toerisme Vlaanderen stelt zichzelf wel heel ambitieuze doelstellingen. Dat hebben we hier vandaag al een paar keer gehoord. Hè. Heel die visie van reizen naar morgen is daarin centraal. Maar met welke instrumenten willen jullie nu net die doelstelling behalen? Wel, eigenlijk heeft Toerisme Vlaanderen wel flink veel instrumenten die al bestaan en er zijn er nieuwe op komst. En op het schema dat jullie nu zien, kan je vaststellen dus dat er eigenlijk 4 grote blokken zijn van instrumenten. Het eerste is de promotie en dat is eigenlijk de werking van Toerisme Vlaanderen vooral naar promotie in het buitenland. Het tweede type instrumenten, dat zijn de financiële instrumenten. Ik had het al over de subsidies. Daar zijn verschillende vormen van subsidiemogelijkheden. Daarnaast hebben we de kwaliteitsinstrumenten. En dat zijn eigenlijk instrumenten van 2 types. Enerzijds zijn dat de decretale, dus de wetgevende kaders. En anderzijds ook tools om kwaliteit te verbeteren. En tenslotte de nieuwe instrumenten, dat zijn de participatieve instrumenten. En daar willen we graag nog wat meer over vertellen. Dat gaat straks aan bod komen. Ja, we gaan daar straks op inzoomen, op dat participatieve, dat nieuwe. Ik ben heel benieuwd. Maar misschien moeten we ook nog even stilstaan bij de instrumenten die al gekend zijn in de sector. Julie, kan jij bijvoorbeeld in enkele zinnen samenvatten wat we ons moeten voorstellen bij die kwaliteitsinstrumenten? Misschien even schetsen. Toerisme Vlaanderen heeft 2 rollen om basiskwaliteit voor de bezoeker te garanderen. Enerzijds hebben we de rol van uitvoerder, maar ook handhaver van decreten, zoals Els al zei. Om een voorbeeld te geven, dankzij het logiesdecreet kunnen we eigenlijk de basiskwaliteit voor elke bezoeker garanderen. En we garanderen ook voor de sector een level playing field. En dat wil zeggen dat we een gelijk speelveld creëren voor alle logies. En dat alle logies het spel ook volgens dezelfde spelregels spelen. Een tweede rol die Toerisme Vlaanderen heeft, is de adviserende rol naar de sector toe. En daarvoor hebben we eigenlijk een aantal nuttige tools ontwikkeld.
tools, hoor ik. Dus echt concrete instrumenten waar mensen mee aan de slag kunnen gaan. Leg eens uit. We hebben inderdaad een aantal concrete, specifieke toolkits ontwikkeld, zowel voor attracties, voor musea, voor logies, voor onthaalcentra en ook voor organisaties met een gidsenwerking. En die toolkits die staan gewoon op onze website, daar kunnen de partners zelf mee aan de slag. Oké. Maar naast die tools verlenen jullie ook advies. Hè? Advies aan ondernemers, aan organisaties. Bijvoorbeeld ook om hun werking inclusiever en toegankelijk te maken. Dat klopt. Op vandaag kunnen logies, infokantoren, maar ook congresinfrastructuren een toegankelijkheidslabel aanvragen bij Toerisme Vlaanderen. Waarnaast dat label voorzien wij ook coaching om eigenlijk advies te geven aan de partners hoe ze hun aanbod toegankelijk kunnen maken voor mensen met een fysieke of mentale beperking. Nu, naast die toegankelijkheid voorzien we ook advies over familievriendelijkheid. In de toekomst willen we nog meer inzetten op die jongeren. Ook daarvoor hebben we specifieke publicaties en ook specifieke ondersteuningsinstrumenten. En we hebben ook een aantal heel enthousiaste collega's die de sector maar al te graag helpen om die specifieke doelgroep te bereiken. Oké. Ja, ik wil daar misschien ook nog op inpikken, want eigenlijk doen wij ook heel wat werk om de vakantie voor iedereen te waarborgen. Dat is eigenlijk een universeel recht van de mens, op vakantie mogen en kunnen gaan. Maar jammer genoeg zijn er in Vlaanderen toch mensen die een drempel ondervinden om op vakantie te gaan, dus die dat niet spontaan zelf kunnen in handen nemen. En daarom werkt Toerisme Vlaanderen al heel lang samen met heel veel partners. Eigenlijk zijn het er ondertussen al meer dan 2000 in het netwerk Iedereen verdient vakantie. En wat doen ze daar? Wel, eigenlijk gaan die ook met tools aan de slag. Het is namelijk zo dus dat al die partners die worden samengebracht om bepaalde thema's te bespreken, maar ook om te leren van elkaar, om kruisbestuivingen te realiseren. En een voorbeeld van zo'n tool is de straffe koffies. Dus dat zijn echt ronde tafelgesprekken met die partners. Iedereen verdient vakantie. Maar daarnaast is er ook een forum dat jaarlijks georganiseerd wordt en waar meer dan 350 deelnemers op afkomen. Dus, en het typische aan het netwerk Iedereen verdient vakantie is dat die eigenlijk heel zelfsturend werken. Dus het is niet zo dus dat Toerisme Vlaanderen dus daar een leidende rol in neemt. Nee, wij faciliteren dat, wij maken dat mogelijk om al die partners continu eigenlijk met elkaar in interactie te brengen. En naast eigenlijk het netwerk Iedereen verdient vakantie zijn we ook bezig met een nieuw decreet Iedereen verdient vakantie. Dat is dan weer meer het wetgevende kader, waar het de bedoeling is, we zijn daar volop mee bezig, dus dat staat nog, het is nog niet helemaal klaar, maar er wordt hard aan gewerkt op dit moment. En ook daar is het de bedoeling dus dat bijvoorbeeld sociaal-toeristische organisaties of bemiddelingskantoren, die er allemaal een rol in spelen in het netwerk, als ze aan de voorwaarden voldoen, een erkenning kunnen bekomen en ook financiële ondersteuning kunnen krijgen. Ja. Je zegt het al, financiële ondersteuning. Ik hoor ook heel veel adviesverlening uit Toerisme Vlaanderen ondersteunt met de raad en daad die sector. Maar natuurlijk, dat kost geld. Hè. Koken kost geld, partners moeten dat kunnen doen. Hoe wordt de sector dan financieel ondersteund? Welke zijn die financiële instrumenten daartoe? Toerisme Vlaanderen heeft inderdaad de mogelijkheid om financiële ondersteuning te bieden aan de sector. Nu, belangrijk is dat we dat altijd doen vanuit onze strategie en vanuit de doelstellingen die wij proberen te behalen. Nu, op basis daarvan en natuurlijk ook in overleg met de sector gaan we dan bepalen wat dat de beste manier van aanpak is om die partners te ondersteunen. Nu, de meest gekende manier is natuurlijk die van de subsidieoproepen. Dus de voorbije legislatuur hebben jullie zo bijvoorbeeld ingezet op de hefboomprojecten, de subsidies daartoe. Dat klopt. De oproep voor de hefboomprojecten was een lang, intensief, maar vooral interessant traject. We zijn daarbij vertrokken van een groep projecten die weerhouden waren op basis van een projectidee. We zijn dan met dat projectidee aan de slag gegaan en de bedoeling was om eigenlijk een sterker businessplan te maken. Die projecten zijn dan aan de hand van financiële ondersteuning van Toerisme Vlaanderen gerealiseerd.
En waar dat een traject normaal gezien stopt op het moment dat de steun of de subsidie wordt toegekend, zijn we hier die hefboomprojecten blijven ondersteunen en blijven begeleiden tijdens de uitvoering van een project. En daar zijn we eigenlijk op vandaag nog steeds mee bezig. Nu, die financiële ondersteuning, dat kan in de vorm van hefboomprojecten zijn, maar dat kan ook in de vorm van beperkte oproepen zijn. Bijvoorbeeld de oproep voor de logies. Logies die willen investeren in een betere toegankelijkheid of in een betere kwaliteit, die kunnen bij ons terecht binnen die specifieke logiesoproep voor subsidies daarvoor. En het afgelopen jaar hebben we ook financiële ondersteuning gegeven aan de sector om eigenlijk de gevolgen van de coronacrisis op te vangen. Zo konden onder andere jeugdverblijven en zorgverblijven bij ons terecht voor een compensatie om eigenlijk de verliezen waarmee dat ze in 2020 geconfronteerd zijn op te vangen. Dus jullie blijven daar ook wendbaar en veerkrachtig in om die sector op de juiste manier te steunen. Dat is mooi. Maar ik kan me inbeelden dat heel de nieuwe strategie, de filosofie rond het reizen naar morgen, dat ook wel een impact heeft op de instrumenten die we net bespraken. Ja, inderdaad. Het is zo, dus we hebben die bestaande instrumenten, die gaan we sowieso ook eens tegen het licht houden, want volgens de nieuwe strategie gaan we toch op een andere manier werken. We gaan eigenlijk niet meer Toerisme Vlaanderen zijn als de sturende overheid, wat we vroeger toch meer deden, maar we gaan echt proberen als netwerkverbinder op te treden. Dus alle stakeholders dus bij elkaar brengen, goed luisteren naar iedereen, rekening houden met alle meningen, om zo eigenlijk echt die reizen naar morgen filosofie overal te laten ingang vinden. En dus de participatieve instrumenten dus die we daarvoor aan het ontwikkelen zijn, dus die gaan daar echt wel de nadruk op leggen. Dus het is toch wel een hele switch in de manier van werken wat we van plan zijn. En ja, de pluktuinen, dat zijn dan dat is een eerste participatief instrument wat we volop aan het ontwikkelen zijn. Dus die instrumenten zijn de nieuwste. En ik hoor je pluktuinen zeggen. Wat kan ik mij voorstellen bij pluktuinen? Ja, het is een mooi woord. Het past helemaal in de reizen naar morgen filosofie. Pluktuinen zijn eigenlijk begeleidingstrajecten die we gaan opzetten of die we kunnen opzetten om projectideeën binnen een bepaalde verhaallijn verder vorm te geven. Als ik even kijk hoe we het vroeger aanpakten, is het nu toch wel anders. Eigenlijk willen we het financiële traject volledig loskoppelen van het voorafgaande traject, het inhoudelijke traject. Vroeger lanceerden we soms een subsidieoproep of een financiële ondersteuning, zonder dat we eigenlijk heel goed het voorafgaande traject hadden doorlopen. En dat willen we met die pluktuinen juist gaan doen. We willen met die pluktuinen alle stakeholders samenbrengen. Dus dat zijn alle betrokkenen, van de plek, de bewoner, de bezoeker, de ondernemer en wie daar werkt. En we gaan dus die laten nadenken over hun projectideeën die ze al hebben. Maar we willen ze zo vooral samenbrengen om kruisbestuiving te realiseren, om die projecten eigenlijk tot een hoger, beter niveau te krijgen. En waardoor ze ook kunnen leren van elkaar, waardoor we ook kunnen zien waar de cohesie zit, wat er eventueel kan verbeteren door samen te werken. En dat is dan eigenlijk de eerste stap, die heten we de pluktuin. Vervolgens, als we dan weten van wat zijn hier hele goede business cases, dan moet daar iets mee gebeuren, willen we die realiseren. En om die dan goed te realiseren, dan gaan we goed nadenken van wat zijn eigenlijk de nodige instrumenten. Want dat moet niet altijd een financiële ondersteuning zijn, dat kan. Maar heel vaak zijn er andere noden en die gaan we ook heel goed in kaart brengen. En dat kan zijn bijvoorbeeld dat er eerder marketingexpertise nodig is. Of misschien moet er wel een nieuw kwaliteitstool ontwikkeld worden. Dus we gaan het echt op die manier aanpakken. Eerst het traject van de pluktuin en dan vervolgens eventueel een subsidieoproep. Dat kan. Dus experiment in de tuin, maar wel vernetwerkt en samen plukken, onthoud ik. Ja, voilà. Dat is heel mooi. Dat is dus een van die eerste nieuwe instrumenten. Maar welke zijn er nog, Julie? Een tweede instrument waar we sterker willen op inzetten zijn thematische netwerken. Nu, daarbij moeten we wel duidelijk het onderscheid maken tussen een thematisch netwerk en bestaande samenwerkingsovereenkomsten. Een thematisch netwerk, aan de bron van een thematisch netwerk ligt eigenlijk altijd een complex vraagstuk. En om dat complex vraagstuk op te lossen, moeten we eigenlijk diverse expertises samenbrengen.
Vaak zullen dat misschien gerichte vraagstukken zijn waarbij dat een netwerk van professionals een antwoord kan bieden. Een voorbeeld van zo'n netwerk van professionals is bijvoorbeeld de Flanders Food Faculty of het lerend netwerk voor zorgtoerisme. Dat zijn voorbeelden van netwerken van professionals. Nu, vaak zullen dat misschien wat complexere vraagstukken zijn en die zullen misschien een meervoudige aanpak nodig hebben. En dat moet dan misschien komen van een netwerkorganisatie. En een bestaand voorbeeld van zo'n netwerkorganisatie is het netwerk Iedereen verdient vakantie. Toerisme Vlaanderen kan die thematische netwerken opstarten of initiëren, maar de bal zal niet altijd in ons kamp liggen. Wij kunnen net zo goed participeren in bestaande thematische netwerken. Een voorbeeld van zo'n bestaand netwerk is het netwerk van kastelen en tuinen. Vlaanderen heeft een rijk aanbod aan kastelen en tuinen, maar het zit hem net in het verbinden van die kastelen en tuinen. En daar kan een thematisch netwerk voor zorgen. En pas dan kunnen we eigenlijk meerwaarde creëren voor de bezoeker, maar ook voor de bewoner en voor de ondernemer. En dat gaat dan in partnerschap als een soort spelverdeler of medespeler voor het agentschap zijn. Vooral medespeler, denk ik dan. En dan is er nog een derde nieuw participatief instrument, heb ik gehoord. Kan jij dat toelichten? Ja, de pilootprojecten heten we ze. Dat zijn eigenlijk projecten die Toerisme Vlaanderen zelf gaat uitvoeren, zelf in handen neemt. En de bedoeling is eigenlijk dat dat modelprojecten worden. We willen experimenten mogelijk maken. Hè. Dus dat mag ook alles mislukken dan. Hè. Maar dan kunnen we lessen trekken, kunnen we die lessen ook delen met andere gelijkaardige projecten bijvoorbeeld. En we willen vooral ook de sector inspireren met onze pilootprojecten. Dus heel belangrijk ook is dat we daar alle elementen in het oog houden die voor Toerisme Vlaanderen cruciaal zijn om een goed project te hebben. En dat zijn de klassiekers, duurzaamheid, toegankelijkheid, familievriendelijkheid, kwaliteit en beleving. Dus dat willen we allemaal vervatten in die pilootprojecten. Een voorbeeld van een pilootproject is het Rubenskasteel. De meeste mensen weten dat Toerisme Vlaanderen het kasteel heeft verworven. We zijn nu bezig om eigenlijk met de stakeholders, de betrokkenen, te kijken van hoe kunnen we daar een heel goede invulling aan geven. Nu, die pilootprojecten, dat is je kunt het niet uitrollen één keer je er één gedaan hebt over alle anderen. Het is echt wel maatwerk. Je moet het heel specifiek voor die locatie en dat project gaan uitvoeren. Voor de plek en exact, de bewoners. Ja. Ik zag ook promotie staan. Dat is eigenlijk bijna een dooddoener. Op jullie overzicht staat promotie. Wat houdt dat dan vandaag nog in, Julie? Toerisme Vlaanderen heeft eigenlijk een breed internationaal netwerk dat inzet op de internationale reputatie van Vlaanderen als duurzame, inclusieve bestemming bij het beleven van onze thema's, maar ook als innovatieve congresbestemming. En zij zetten eigenlijk in op het bereiken van specifieke doelgroepen en het overtuigen van die doelgroepen om Vlaanderen te bezoeken om zijn troeven. Dat internationaal netwerk heeft eigenlijk ook een heel breed instrumentarium, een eigen instrumentarium om die doelgroepen te bereiken en om die doelgroepen aan te zetten om Vlaanderen te bezoeken. Zo organiseren zij netwerkevents, persmomenten, zij zetten campagnes op, social media acties, B2B-workshops, joint promotions. En dat doen ze eigenlijk altijd in nauwe samenwerking met onze partners. Ik hoor veel partnerschappen, veel goesting om samen te werken aan dat reizen naar morgen. Bedankt voor deze korte, krachtige, maar zeer interessante toelichting en heldere toelichting over het instrumentarium van Toerisme Vlaanderen. Is er nog iets dat jullie de partners en de kijkers willen meegeven? Ja, ik wil nog iets meegeven. Ik en eigenlijk alle collega's in mijn team die worden heel vaak benaderd door partners die vragen aan ons van wanneer komt de volgende subsidieoproep. Ze kennen ons, wij zijn het gezicht van de subsidies. En vandaar, dat is een heel logische vraag, heel normale vraag. Wij staan ook te popelen om te beginnen aan al die nieuwe participatieve instrumenten en die voorbereidingen die al gebeurd zijn om die verder uit te rollen. Alleen hebben wij op dit moment ook een heel andere belangrijke job gekregen. Het is namelijk zo dus dat er een oproep is gekomen in het kader van de COVID om hotels of logies liever en attracties de mogelijkheid te bieden om een subsidieaanvraag in te dienen. Het is eigenlijk
combinatie lening-subsidie. Dit is nu volop lopende. Dat vraagt al onze aandacht. Dus we gaan daar nog even volop mee door tot de zomer. En dan zijn we klaar om aan het nieuwe hoofdstuk helemaal te beginnen. Dus ja, subsidie oproepen als we realistisch zijn, dat vraagt ook nog wat voorbereiding. Het zal voor volgend jaar zijn. Dus misschien zijn sommige partners dan toch gerustgesteld. Het komt wel, maar nog niet helemaal direct. Oké. Maar het is duidelijk, jullie zijn daar veerkrachtig in. Jullie passen dat subsidiebeleid aan de realiteit. En dat is zeer mooi om te zien. Hartelijk dank voor dit gesprek, Els en Julie. En met mijn volgende gasten zoomen we in op de marketingaanpak van Toerisme Vlaanderen. Dames en heren, we zijn al toegekomen aan ons voorlaatste topic. En dat is de marketingaanpak van Toerisme Vlaanderen. De persoon die ons daar alles over kan vertellen is Lynn Douwe. Hallo Lynn en fijn dat je er bent. Dank u wel, Jana. Fijn om hier te zijn vandaag. Lynn, wat is jouw band met Toerisme Vlaanderen? Vertel eens. Ik werk ondertussen 10 jaar voor Toerisme Vlaanderen. Ik heb dat altijd gedaan als regiomanager voor Scandinavië. En toen zette ik eigenlijk de marketingstrategie van Toerisme Vlaanderen om in promotionele acties in Zweden, in Denemarken en Noorwegen. En nu sinds januari ben ik teamcoach van het team Marketing Tactics. Marketing Tactics. Wat doet jouw team dan precies? Wij proberen eigenlijk de marketingaanpak te integreren in alle projecten en thema's die Toerisme Vlaanderen zal op inzetten de komende jaren. En daarbij willen wij toch een vernieuwende aanpak doen, helemaal ook in het kader van reizen naar morgen. We willen die meerwaarde voor de ondernemers, voor de plek, voor de bewoners en niet alleen voor de bezoekers. En die meerwaarde, uiteraard is dat nog altijd een deel economische meerwaarde, zeker in deze tijden. Maar we willen eigenlijk meer. We willen ook die maatschappelijke relevantie, we willen cultureel rendement, educatief rendement. Dus het gaat veel verder dan de traditionele marketingaanpak. Oké, ik hoor je maatschappelijk rendement zeggen, cultureel rendement en nog meer. Hoe kunnen we dat rendement dan concreet zien? Als je kijkt naar wat wij deze week nu doen, je ziet waar dat wij op inzetten, die verhaallijnen, die thema's. En ook daar starten we eigenlijk met onze marketingaanpak. We gaan kijken voor elke verhaallijn, wie is hier onze doelgroep? Wie is de internationale doelgroep die de meeste meerwaarde kan brengen? En we zien eigenlijk dat degenen die de meeste meerwaarde brengen, dat zijn mensen die echt oprecht geïnteresseerd zijn of zelfs een passie hebben voor een van onze verhaallijnen. We zien eigenlijk, dat is wat we in marketingtermen is dat interest-based niche marketing. Ja. En daar gaan we 2 groepen in onderscheiden. En wij noemen die enerzijds de lovers en anderzijds de fanatics. Dat klinkt lekker. Wat is het verschil tussen een lover en een fanatic? Een lover is zeker geïnteresseerd, heeft een gezonde voorliefde voor één of voor meerdere van onze thema's. En als hij een reisbestemming kiest, dan zoekt hij eigenlijk echt waar hij zijn passie kan beleven of zijn interesse kan beleven. Maar er spelen ook nog wel heel veel andere factoren mee in dat beslissingsproces. En bij die fanatics, dat is nog een beetje straffer, die komen alleen voor die passie te beleven. En al die andere factoren die meespelen om een bestemming te kiezen, dat is voor hen veel minder van belang. Denk aan alle mannen en vrouwen die hier in Vlaanderen op onze kasseien komen fietsen. Dat is de reason to come voor hem. En al de rest, dat is minder van belang. Dat zijn de fanatieke bezoekers. Ja, inderdaad. We hebben het over bezoekers, maar natuurlijk reizen naar morgen staat ook in het kader van die meerwaarde creëren voor bewoners en ondernemers. Hoe komen zij in jullie marketingaanpak dan in de picture? Ja, we willen die absoluut betrekken. En ik toon daarvoor graag eventjes een figuur ook. Deze cirkel, dat is wat wij bij Toerisme Vlaanderen onze passionate community noemen. De passiegroep. En je kan eigenlijk onmiddellijk die 2 buitenste cirkels zien. En dat zijn die lovers en die fanatics, waar ik het al eerder over had. En we zien hier, want je hebt beide natuurlijk, zowel hier in Vlaanderen als in het buitenland. Dus dat is al een eerste stap waar ook de bewoners en de locals bij betrokken worden. Maar je ziet ook dat elke passiegroep heeft een hart. En in dat hart zitten je makers, zitten je plek. We zijn Toerisme Vlaanderen, dus we koppelen aan elk thema koppelen we ook onze bestemmingen in Vlaanderen. En die makers, daarbij moet je denken aan onze chefs, onze coureurs, onze brouwers,
noem maar op. Iedereen die echt het verhaal maakt. En rond dat hart, daar zitten je professionals, je professionele laag. Want je ziet dat wanneer een community ontstaat, mensen in die community die gaan eigenlijk... hoe belangrijker dat die wordt, gaan eigenlijk een professionele link maken voor hun passie. En je ziet dat ook binnen het professionele veld, in het toerisme, maar zeker ook daarbuiten, dat die ook een interesse hebben in die passie en dat die ook die mee gaan ontwikkelen. En je ziet daar zowel dat hart als die professionele laag. En zijn vandaag, het zijn hier allemaal mensen die in die professionele laag zitten en misschien ook wel in de andere lagen van de cirkel. Maar dat zijn jouw gidsen en jouw attracties, jouw musea. Zowel dat hart als die laag daar rond, dat maakt je thema, dat maakt je verhaallijn. En zo kan je verhalen gaan vertellen. En kan je echt een toeristische beleving creëren waarvoor dat die bezoeker een meerwaarde kan bieden en kan brengen. Oké. Dus het kloppend hart en de laag daar rond, dat is heel mooi. Ja. Maar even terug naar de bezoekers. Die lovers en die fanatics, hoe zouden jullie die willen bereiken? Of kunnen bereiken? Toerisme Vlaanderen beschikt over een fantastisch team, een internationaal netwerk. En zij gaan eigenlijk op zoek gaan naar die 2 doelgroepen. Waar die zitten, hoe die zich gedragen, welke instrumenten die nodig hebben. En enerzijds gaan dat de lovers zijn. Daar gaan we voortbouwen op wat we al jaren doen. Op onze jarenlange ervaring aan interest-based niche marketing heet dat dan. En bij die fanatics wordt het toch wel iets anders. Daar gaan we wat verder. We zien dat die fanatics, of die passionate community, dat die echt met elkaar in verbinding willen komen. Zowel met de mensen zelf die passie delen, maar ook met dat hart en die professionals. En daar liggen heel veel opportuniteiten, want die gaan zich eigenlijk van binnenuit, vanuit hun community, gaan die zich aanzetten om te reizen voor hun passie. Die gaan elkaar informeren, elkaars interesse nog aanwakkeren. En daar zitten heel veel kansen voor Toerisme Vlaanderen en voor de partners om enerzijds die verbinding te gaan faciliteren. Ik denk aan events en workshops. En anderzijds om zelf te gaan deelnemen in die community. We hebben mensen die zo gepassioneerd zijn voor deze zaken in Vlaanderen en ook bij Toerisme Vlaanderen, dat die eigenlijk kunnen in die community mee induiken en ook daar een stem kunnen worden. En dat lijkt mij heel boeiend en tof om aan mee te werken de komende jaren. Wauw, Lynn, we hebben maar tijd voor een heel kort gesprek, maar het was indrukwekkend om te zien met hoeveel passie jij spreekt over de passie binnen jullie marketingteam. Bedankt om langs te komen en heel veel succes met jullie marketingaanpak binnen het team. Graag gedaan, dankjewel, Jana. En daarmee zijn we bijna aan het einde van dit webinar gekomen. Zometeen geef ik het slotwoord aan Vincent Nijs. Maar eerst wil ik al mijn gasten bedanken. Ik wil ook jullie bedanken voor het kijken en ik wens iedereen een mooie reis naar morgen toe. Heb je vragen, dan kan je die sturen naar communicatie@toerismevlaanderen.be. Of je kan na dit webinar naar de Networking Lounge gaan, waar verschillende videotafels zijn. Via videochat kan je daar jouw vraag stellen aan de mensen van de breakout-sessies. Wil je aan iemand van Toerisme Vlaanderen misschien in alle discretie een vraag stellen? Of wil je met een andere deelnemer netwerken? Dan kan dit ook. Je gaat naar het private gedeelte van de Networking Lounge en daar kan je op naam zoeken naar de persoon met wie je een individueel gesprek wil opstarten. Spannend. Zo, ik neem alvast afscheid van jullie en zoals gezegd is het laatste woord voor Vincent Nijs. Beste mensen, we zijn aan het einde gekomen van deze goed gevulde namiddag. En je hoorde het. Met de nieuwe visie Reizen naar morgen willen we samen met jullie de positieve kracht van toerisme versterken. Want zo willen we Vlaanderen laten floreren als een innovatieve, inspirerende en kwalitatieve reisbestemming en meerwaarde creëren voor bewoners, ondernemers, bezoekers en jullie plekken. We streven dus naar een goed evenwicht door de behoefte van de bestemming te verzoenen met de vraag van de bezoeker en dus niet door de vraag van de bezoeker zomaar los te laten op de bestemming. Vandaag hoorde je een aantal principes en inhoudelijke keuzes hoe we dit kunnen verwezenlijken. Enkele van deze principes zijn, zoals ik net zei, streven naar meerwaarde voor alle betrokkenen. We willen ook verbinding scheppen tussen alle mensen, plekken
en activiteiten met een uniek verhaal. We willen samenwerking en participatie stimuleren. Kennis- en strategiegedreven werken is een must. En we willen kwaliteit voorop stellen, met ruimte voor innovatie en creativiteit. Als agentschap willen we samen met jullie toerisme op een kwalitatieve manier toekomstbestendig ontwikkelen. Zowel op korte termijn, door jullie te ondersteunen om sterker uit de coronacrisis te komen, als op lange termijn. Vandaag vertellen we jullie ook over de keuzes bij het thema Iedereen verdient vakantie. Daarnaast zijn er nog 5 thema's. Erfgoed, natuur, culinair, fietsen en tot slot congressen en events. We begrijpen dat het moeilijke tijden zijn voor jullie. Als overheid proberen we met allerhande steunmechanismen bij te staan. Maar aanvaard tegelijkertijd onze uitgestoken hand om samen deze nieuwe visie uit te dragen en te bouwen op de strategische keuzes. Samen komen we deze crisis te boven. Samen maken we ons toerisme toekomstbestendig. De Amerikaanse schrijver en Nobelprijswinnaar John Steinbeck zei ooit: "People don't take trips. Trips take people." Laten we er naar streven dat ook onze regiogenoten die drempels ervaren, Vlaanderen kunnen bezoeken en wonderlijke ervaringen kunnen hebben. Laten we samen reizen naar morgen. Maar deze maand vieren we 20 jaar toegankelijk toerisme. Dat recht op vakantie voor iedereen, ongeacht fysieke, financiële of psychische beperkingen, is een grote meerwaarde. 20 jaar toegankelijk toerisme en iedereen verdient vakantie heeft geleerd dat toeristische belevingen rijker, veelzijdiger worden als we ze bekijken vanuit het perspectief van een heel divers publiek. Samen met jullie gaan we stappen blijven zetten om van Vlaanderen een florerende, inclusieve en gastvrije bestemming te maken, die diversiteit omarmt en mensen verbindt. Tegen iedereen die het recht op vakantie mee waarmaakt, zouden we willen zeggen: dank jullie wel. Van zodra het weer mag, gaan we het 20-jarig jubileum dan ook vieren. Met deze taart en nog veel meer taarten, ik ga ze heus niet helemaal alleen opeten. Dat is beloofd. Bedankt voor het kijken en om met ons mee te werken. Tot ziens! Dankjewel, Vincent. En vooraleer we afscheid nemen, heb ik nog een kleine uitsmijter of misschien wel een verrassing voor jullie. Het is in ieder geval een primeur. Jullie hebben wellicht al gehoord dat Toerisme Vlaanderen en de VRT de handen in elkaar slaan om opnieuw het legendarische Vlaanderen vakantieland op tv te brengen. Welnu, dat zal vanaf 1 mei ook het geval zijn. Toerisme Vlaanderen heeft de nodige financiering voorzien om dit programma mogelijk te maken. De VRT heeft zijn beste competenties en expertise ingezet om er een fijn en leuk programma van te maken. Onze bedoeling is tenslotte om jullie als ondernemers of als toerisme-professionals en in ieder geval als toerisme-liefhebbers het hart onder de riem te steken, maar meer dan dat ook ervoor te zorgen dat jullie ook de komende jaren, want onze overeenkomst loopt 3 jaar, om de komende jaren ook te kunnen reizen naar morgen. Dus vanaf 1 mei zeker kijken naar Vlaanderen Vakantieland. En daarvoor hebben we nu een kleine teaser voor jullie voorzien. Ontdek samen met ons Vlaanderen Vakantieland vanaf zaterdag 1 mei op 1.